waren twee mensen, heel doodgewoon en net als de rest. Ze wilden graag trouwen, maar hadden geen woning. En daar had het leedje geweldig de best. Maar op een dag, toen moest het gebeuren. Ze kochten een bootje, het was wel geen pracht. Maar dat kon u niet schelen, ze waren gelukkig. En legden een bootje bij ons in de gracht. En we hebben een boot, en ik in Amstel. En we hebben een schuitje, in ons ideaal. En breng je een keertje bij ons aan de Amstel. Kom dan in ons bootje, gerust allemaal. Maar op een morgen zei plotseling Nelis, kijk nou eens Leentje hoe dat nou toch komt. Ik zit hier verdorie met mijn voeten in het water. Er zit een gat als een vuist in de mond. Het water steeg snel en de meubels die dreven. De kans op verdrinking die was toen heel groot. Wat geen van beiden konden ze zwemmen. Ze dreven de deur uit op een tafelboot. En we hebben een boot, het ligt in Amstel. We hebben een schuitje, het is ons ideaal. En we hebben een keertje bij ons aan de Amstel. Kom dan in ons bootje, gerust allemaal. Ze hebben een schaar naar de helling getrokken. Daar stopten ze heel vakkundig het nek. Leentje kon toen haar meubels gaan poetsen. Want de stof van de clubjes zag blauw van de trek. Maar ze lagen niet lang meer bij ons in de Amstel. Toen kwam er een smeren zo een met een pet. Hij zei, jullie moeten hier wegwezen mensen. Jullie hebben de Amstel met een bootje bestart. En we hebben een boot, met een in de Amstel. We hebben een schuitje. Een schuitje. Het is ons ideaal. Het is ons ideaal. En ben je een keertje. Bij ons aan de Amstel. Kom dan in ons bootje. Rust allemaal. Ze hebben de schuil uit de Amstel getrokken. Ze protesteerden, maar het gaf hun geen piet. Want je moet weten, het is Jan met het pet maar.